Nou, we zijn nu op de plek waar we aanvankelijk als werkgroep hadden gedacht om het beeld neer te zetten. Heel mooi hier ja, op die ovaal hier, op die maandvorm. Maar helaas is dat dus niet mogelijk, gesteld dat het in Roermond komt natuurlijk. Want dit is heilige grond, heeft de kerk aangegeven. Hier zijn vroeger mensen begraven. Dus ja, het alternatief is hier bij de Rattentoren. Een plek waar mensen gevangen zijn gehouden en gemarteld in die procesreeks in 1613, 1614. Ohne bekentenis gaat gij naar den brandenstapel voor een langzame vlammendood. Er zijn genoeg afbeeldingen bekend, met name uit Duitse literatuur over martelmethodes. Een daarvan was bijvoorbeeld ophanging met gewichten eronder aan. Ja, dat leidt tot verschrikkelijke pijnen waarbij het hele lichaam eigenlijk stuk gaat. Handen die in bepaalde apparaten werden gestopt en ja, de duimschroeven, dat bestond gewoon echt. Dan werden die vingers eigenlijk gewoon verbrijzeld. Soms dan is het echt alsof je van schok naar schok gaat. Dat je denkt, dit geloof je toch niet dat dit werkelijk is gebeurd. Wat mij drijft en de mensen van de werkgroep is dat we denken, dit soort dingen, dat moet gewoon nooit meer. Dat mensen op die manier onderling en al dan niet met de hulp van de wereldlijke overheid en de kerk elkaar beschuldigen, veroordelen. Ja, dit zijn patronen, daar moeten we ons bewust van worden. En die moeten we proberen te voorkomen en te doorbreken. Dat zijn dan 4 vrouwen die weten dat ze op de brandstapel staan, dat ze moeten vertrekken. En wat doet een vrouw dan op dat moment? Hè? Op dat moment schrikt ze groot, hebben ze verdriet. Ze moeten de uitdrukking op de gezichtjes geven van ja, de angst. Maar ze moeten ook de uitdrukking geven van, oh wacht, ik hou dich vast. En ik help dich. Dat wil ik er helemaal inbrengen, dus de enorme emotie. En dat is een zoekplaatje, dat heeft ze niet nodig. Hè. Het moet wel een eenheid worden, maar het moet ook niet een beeld worden dat, ja, dat ze kijkt en zegt, jeetje, daar wil ik niet naar kijken, wat verdrietig, dat wil ik wel niet. Het is een hele bijzondere plek, een hele lugubere plek. Het is natuurlijk eigenlijk heel bizar als je realiseert dat dit de belangrijkste kerk is van Roermond, de kathedraal, de Christoffelkathedraal. Dat in die tijd, dat die processen daar waren, hierachter ligt de markt, dat mensen daar gewoon hun inkopen deden, elkaar ontmoeten, dat ze op zondag naar de kerk gingen, terwijl tegelijkertijd hierachter dus gewoon mensen gevangen zaten en gemarteld waren, omdat ze niet voldeden aan het idee van een goed katholiek volgens de katholieke kerk. De emotie mocht ze zien, maar dan mocht ze ook de steun naar elkaar laten zien. Want ik kan me niet anders voorstellen dat die elkaar toch steunden. En je het horen, zoals dit beeld van, wat gaat er nu gebeuren? En dat deze dame zegt, ja maar stop, het is nou eenmaal, we gaan samen en zoiets. Ja, ik zal zeggen, deze arm heb ik er al 3 keer afgehad, maar het handje nu voor het gezichtje, of moet het handje nu even een beetje terug. Ja, wat wil ik je met vertellen? Zo, ik maak verhaaltjes van een beeld, zo moet het zijn. Stel, het Nationaal Heksenmonument komt inderdaad naar Roermond. Wat zou dat betekenen voor de stad? Nou, dat betekent dat er regelmatig herdenkingen zullen zijn. Ik denk minimaal 1 keer per jaar. En het betekent ook dat er misschien wel schoolklassen naar Roermond toe komen om hier eens te kijken en te ervaren. Bijvoorbeeld hier eens te kijken, ja, dit is dan die toren, hier zijn dingen gebeurd. Maar bijvoorbeeld, je kunt ook denken aan de Galgenberg of aan andere plekken zoals het stadhuis. Zodat ze dingen zien en meemaken, maar ook daar in een andere context mee aan de slag gaan. Er is nog zoveel leid onder de vrouwen, echt. Het is natuurlijk wel, of het lichtelijk verbeterd, maar ga niet naar het buitenland, hoe de vrouwen gewoon vermoord werden. Hoe de vrouwen niet naar school mogen, alleen de mannen.
Dat is nog lang niet gedaan. En daarom denk ik dat dit initiatief wat opgezet is, fantastisch is. Gewoon om terug te denken naar het leid wat nog niet weg is. Nog niet. Misschien maak ik het de mensen wakker. Weet je, ik zou het willen.